Van alle landen en volkeren waar ik kwam, vond ik geen vreemdsoortiger geslacht dan de Nederlanders. Niet één volk, maar een tombola vol culturen, clubs en groepen. Met vreemde stammen en exotische gemeenschappen. Zoals de klassieke volkenkundige voor mij, ga ik ze opzoeken, opmeten, ontleden en doorgronden. Ik ga op safari in eigen land, op zoek naar de rimboe in onszelf. Noem mij de hokjesman. Op zoek naar de Nederlandse adel. Hoe praten ze? Wat dragen ze? Waar wonen ze? Hoe gewoon zijn ze gebleven? Of hoe gewoon zijn ze geworden? Wie zijn familiewapen op de schouw heeft staan en niet van adel is, die is een snop. De snop is dus niet van adel, maar vindt zichzelf ook zeker geen burgerman. En zijn kinderen zijn ook zeker geen burgerkinderen. Vind je het erg om zoon van een snop te zijn? Een snop als ik koketteert met een mopje Bach en corrigeert zijn kinderen als ze een verfoeilijk woord zeggen, zoals toilet. Wat is het, wc of toilet? Wc. Of koelkast. Wat moet je zeggen? Hoe heet zo'n ding? IJskast. Een ijskast. Ik heb wel een keer dat geleerd. Dat het niet zo'n goed woord is. Omdat mijn grootmoeder mij een lel gaf als ik toilet zei. Ik ben een snop. En ik heb het niet van een vreemde. Sissy van Bennekom was jullie overgrootmoeder. En waarom had ze nou deze foto's met haar naam erop? Omdat ze actrice was. Een redelijk bekende actrice en in Nederlandse speelfilms. Maar wat ze vooral heel goed deed, was heel deftig doen. Wat zou deftig zijn? Als je een kopje thee drinkt met je pink omhoog. Ja, grappig dat je dat zegt. Want dat is nou precies waar grootmoeder dan heel boos om werd. Want echt deftige mensen hielden juist niet hun pink omhoog. En zo had mijn grootmoeder allemaal regeltjes. Ik moest haar dus grootmoeder noemen. Oma mocht niet, want dat was burgerlijk. Eigenlijk alles wat gek was, was goed. En als je dingen gek vond, dan was je burgerlijk. Ze had thuis gouden tientjes. En wat had ze nou gedaan? Die gouden tientjes, die had ze aan elkaar gelast. Maakte ze een jojo van. Wat ze dan deed was, dan haalde ze het uit haar zak. En dan deed ze dat. En dan zei ze: geld moet rollen! Geld moet rollen! Nou, mensen dachten dat ze dus heel deftig was. En misschien wel van adel. In ieder geval, mijn grootmoeder was een snop. En snop is de afkorting van sine nobilitate. Vrij vertaald, niet van adel. Nou, dus mensen die feitelijk lid werden van een adelclub, maar het niet waren. Nou, en de vraag is dus, waarom vertonen mensen snobistisch gedrag? En, als ze dan niet van adel zijn, blijkbaar kopiëren ze dan gedrag van de adel. Waarom doen ze dat? Snops weten elkaar altijd snel te vinden. Op de Vecht bijvoorbeeld. Tussen de huizen van de rijke kooplieden. Ze waren voornaam, maar niet van adel. Advocaat Hendrik van der Roemer, die kent de adel van dichtbij. Hij is de snop die geaccepteerd is in de hogere kringen. En voor een leek niet meer van ze is te onderscheiden. Hendrik, toen ik jou voor het eerst zag, herinner ik me nog eens de dag van gisteren, was 23 jaar geleden. Met dispuutsgenoten van jou zaten we op de stoep van de Nieuwe Herengracht en dan komt een man aanlopen, 2 meter lang, licht gebogen, met wandelstok, monocle, een klein hondje. Anna. Heerlijk beest, heerlijk beest. En ik dacht, dat is een deftige vent. Die is vast van adel. Je had ook kunnen denken, die jongen is niet goed fris. Nou, misschien dacht ik dat ook wel. Dat was beter geweest. Ja. Wat is er zo prettig aan de adel? Waarom vind je het prettig om in adellijk gezelschap te verkeren? Het is lullig van me, maar ik vind het fijne mensen. En ik heb ook als stelregel in mijn leven dat ik 1 keer per maand bij een adellijk iemand ga eten. En dat lukt ook heel goed. Ik heb een vriendin, een adellijke vriendin, die ook heel erg tevreden met zichzelf is. Die zegt gewoon, ik ben deftig.
En dan eet ik 1 keer in de maand. En dan heb ik weer even een prettig geurtje in mijn neus. En een van mijn aardige vriendinnen zegt altijd, als het feest is, ik ben zo naakt mogelijk. Heel laag, korte rokjes. Ik heb wat te laten zien. Blote armen, juweeltjes erop. Dat is levenskunst, dat is leuk. De levenskunst mag het voorrecht zijn van de adel. Je aanvaardt je lot, je geboorterecht en geeft er glans aan. Je hebt een rol gekregen en die rol omarm je. Wanneer is voor jou iemand van adel? Ik heb wel eens mensen voor de voeten gelopen waarvan je dacht, goh, jij bent toch wel een typische baron. Dat vond ik leuk. Een beetje dikkere meneer, tikje streekaccent in de stem. Ja, toch ook wel goed gekleed. Dat vind ik wel belangrijk. Gewoon gastvrij. Wil je een borrel? Ja, dat is een echte baron. En als hij dan ook nog op een kasteel woont en als hij dan ook nog een ronde torenkamer heeft, dan is het natuurlijk wel af. Ruud van Heuvel tot Westervlier is een baron. Hij heeft een tikje streekaccent in de stem en hij woont op een kasteel met een ronde toren. Deze niet. Dit is een willekeurig kasteel in Duitsland, waar een prins zijn verblijf heeft opengesteld voor een groot benefietfeest. Adel weet elkaar vaak te vinden, dus is er ook adel uit Nederland, waaronder de baron. Ruud van den Heuvel. Van Heuvel. Ruud van Heuvel. Ja. Is dat uw volledige naam? Nee, mijn volledige naam is Van Heuvel tot Westervlier. Maar zo in het persoonlijke verkeer is het makkelijker om de belangrijkste naam te hanteren. En de geslachtsnaam, dat is Van Heuvel. Het eerste contact met een lid van de groep, vooral van een begeerde groep, ligt altijd gevoelig. De groep vraagt zich af, is de onderzoeker werkelijk geïnteresseerd? Hoe uitheems is zijn blik? Waar wil hij heen? Ziet u wie van adel is? Niet met 100% zekerheid. Want ik kom er ook wel tegen waaraan je dat absoluut niet ziet. Maar ja, er is een bepaalde manier van doen die wel enigszins onderscheidend werkt. Ja. Kunt u dat iets verduidelijken? Wat voor gedrag spreekt men dan over? Dat is aan kleding te zien, dat is aan het hebben van een zegelring te zien, aan de manier van praten te zien. Je ziet met wie mensen contact zoeken en contact hebben. Ja. We kunnen concluderen dat de baron aanspreekbaar is en beleefd, maar misschien nog een tikje voorzichtig. Je hebt ook adel die weert af, is afstandelijk. Hè. Dat is vooral nu in Nederland, geloof ik, de houding. Een beetje bang. Maar een adellijk mens, ik zou zeggen, dat moet een onbevangen liefhebber zijn. Uiterst innemend en welwillend. Ja, dat is een echte baron. Onder vrienden en familie komt de twinkeling in de ogen. Krijg je een glimp van de onbevangen lieverd? Een handkus. Hartelijk. Een gebbetje. Een glaasje. Dit zal hem zijn. De baron. Zo ziet de snop hem graag. Bij voorkeur nog wat openhartiger, wat excentrieker. Maar de snop mag niet klagen. Hij heeft een baron gevonden en hij heeft hem even kunnen spreken. Ooit hadden ze een bevoorrechte positie, de adel. Over de eeuwen heen werd die positie van alle kanten aangevallen. De adel hield stand. En daarom mag zelfs in de 21ste eeuw hun titel vermeld worden in een paspoort. Nee, het moet erin staan, bij wet. Je kan alleen lid worden van deze exclusieve gemeenschap wanneer je toevallig het bewijs vindt dat je uit een adellijk geslacht komt. Wel via de vaderlijke lijn overigens. Of door lid te worden van het koninklijk huis, wat echter niet iedereen gegeven is. Voor de rest, voor de snop, is het hoogst haalbare aanschurken. Er zijn ongeveer 10.000 edellieden in Nederland, praktiserend en niet praktiserend. De populaire gedachte is dat ze op uitsterven staan. Integendeel, ze zijn geen uitstervende soort. Het aantal adellijke families is door de eeuwen heen gedaald. Maar de overgebleven families worden steeds groter. Zelfs al mag de titel alleen door de vader worden doorgegeven. De vaders doen dus in ieder geval hun evolutionaire plicht. De leukste avonturiers zijn natuurlijk van adel geweest. De eerste vliegjongens, de eerste opstijgen in een ballon, in de oorlog lekker creatief vechten, in het verzet zitten. Dat doe je als adellijk mens wat eerder, omdat je gewoon
uitdrukkelijk onbezonnen bent. Hendrik begrijpt het. De snop wil de adel zien als onverstoorbaar, zelfverzekerd, beetje nonchalant. Als onbezonnen levensgenieters, hooghartig en innemend tegelijk. En ook natuurlijk, ik ben de ridder, ik kom op voor de dames. Dat betekent ook dat je de dames keurig bestijgt als ze dat willen. Wat is dat, keurig bestijgen? Nou ja, als een dame avances maakt, dan heb je als aardige jongen, als ridder, hè, dan ga je ook de beddenkoets in. Ja. Ferdinand Huyck, die kwam terug van zijn grand tour door Italië. Het ging regenen en hij zag zo'n koepeltje. En daar zat Freule van Bemden zich te vingeren. En toen zei hij, zal ik een handje komen helpen? En later zijn ze getrouwd en ze hebben nog heel lang en gelukkig geleefd. En hoe weten wij dit? Ja, dat is omdat Jacob van Lennep het heeft opgeschreven. Nee. Ja. Als je naar hun geschiedenis kijkt, dan moet het wel een spannende menssoort zijn. Iedere gemeenschap heeft zijn vertegenwoordigers. De poortwachters, die besluiten of de deuren opengaan of dicht. Velen kloppen aan, niet iedereen wordt binnengelaten. Onder voorbehoud staan de vertegenwoordigers van de adel je te woord. Afspraken staan duidelijk en vooraf op papier. Ik lees even voor, heel kort, in naam van ons prettig gesprek van donderdag 4 jongsleden en een respect. Aanwezig zijn Ruud Baron van Heuvel tot Westervlier, vicevoorzitter van de Nederlandse Adelsvereniging. Jeroen Baron van Wassenaar, oud-voorzitter van de Nederlandse Adelsvereniging. Jonkheer Arnoud van Sitters, coadjutor van de Johanniter Orde. En de jonkheer Pieter de Savornin Lohman, voorzitter van de Nederlandse Adelsvereniging. En misschien kan iemand daar een antwoord op geven. Waarom zijn jullie zo voorzichtig ten aanzien van de mij? Wij krijgen heel veel verzoeken om medewerking te geven van diverse kanten. En u mag zich erin verheugen dat we hier zitten op dit moment. Dus, Ik mag mij verheugen dat ik ben verkozen. Je kan hen de kieskeurigheid niet kwalijk nemen. Velen hopen dat het adellijke wat op hen afstraalt. Iets van de veronderstelde glamour, hun goede smaak, goede manieren, beschaving. Kan ik jullie nou als de poortwachters van onze beschaving zien, of niet? Poortwachters, grondsoldaten in ieder geval. Jullie hebben niet een speciale rol daarin. Nou, de poort is te groot en wij zijn te klein, denk ik. Maar alle beetjes helpen, want het gaat uiteindelijk om de mensen die het voorbeeld geven en die het voorbeeld durven te geven. Hoe denken jullie dat men, de niet-adellijke, jullie zien? het is wel opvallend dat ik vaker meemaak dat na enig contact, al dan niet intensief contact, mensen zeggen, goh, het viel erg mee. Ja, dus, Ik heb hier iemand, dat heeft mij in ieder geval wel aangesproken, horen een vergelijking horen maken met de oude eik op het dorpsplein. Die staat er gewoon. En die stond er ook altijd al. En die moet vooral ook blijven staan. De discussie van waarom staat hij of moet hij niet weg, of, die wordt niet gevoerd. Hij staat er gewoon. Het is een soort gegeven op zich. En heel lang was hij in de vergetelheid misschien, maar hij staat er nu weer. Hij is misschien een beetje bijgesnoeid, maar hij is er weer. De adel is er weer. Of is er nog steeds. Een oorspronkelijk ritueel van de gemeenschap is het bal. Een gids in het veld is altijd welkom. Als jonge man kwam Hendrik ook op het bal. Wijlen Prins Bernhard indachtig draagt hij een kooltrui. Het grote kruis zit hierop. Debuteren op het Weense debutantenbal betekende dat de jonge dames en jonge heren van goede afkomst hun eerste officiële stap zetten in hogere kringen. De meisjes, zo werd gezegd, zijn zu haben. Voel je hier op je gemak? Ik vind het heel gezellig. Heel gezellig.
Dat is het toverwoord, hè? Gezellig. Gezellig is het toverwoord? Gezellig. Ja? Ja. Het is een heerlijke mix van mensen, jong en oud. Beeldschoon is hij, beeldschoon. Het aantal jonge debuterende edellieden schijnt ieder jaar schrikbarend af te nemen. Pik je nou de adel eruit, zo? Nee, hè? Ze zijn er bijna niet. Ze zijn er bijna niet, hè? Nee. Ik heb op de lijst gekeken. Ja. Heel weinig. Heel weinig. Alleen de diehards. Ja. Hey, maar Maar ja, kijk, de adel moet thuis blijven, anders bevriest de waterleiding. ja. Als je het zou moeten duiden als socioloog, antropoloog, Ja. wat zie je dan? Oh, heerlijk, mooi. Echt een democratisch feest. Heerlijk, ja. Democratisch? Ja, democratisch. Het Weense bal is democratisch. Het is nog wel wat exclusief, maar niet exclusief voor de adel. Een prins- en prinsessendroom die kan hier waargemaakt worden. Ook voor gewone mensen. Weet je nog hoe het moet, de wals? Nee. Nee? Niet met jou. Nee, Oké. We gaan hier geen aanstoot geven. Nee, nee, geen aanstoot geven, hè? Want die mensen hebben flink betaald. Ja. Dat doen we niet. We gaan iets drinken. We zijn hier blijkbaar niet onder de groep, hoewel een enkele aanwezige edelman de moed heeft om vrijmoedig pikant te zijn. Zo'n edelman, zo ziet de snop hem graag, die vindt: eerst leer je hoe je beschaafd wordt, maar daarna begint het spel. Emily Bakker. Hebben jullie nou die gravinnen onder handen genomen? Die Gaat gebeuren. Welke gravin? Nee, die twee meisjes. Oh, de Hongaarse meisjes. Ja, Waarom, alle twee gravinnen. waarom wilt u dat wij die Dat ze spreken? beeldschoon zijn. En lekker. Oh, lekker. Ja, Ja, lekker en mooi. Dus dat mooie gravinnen. Ja. Maar ja, Hendrik is van de Griekse beginselen, dus Ja, dat nee, schiet niet op. Daarvoor kan je toch wel, Oh nee, schoonheid. daarvoor kan je toch wel een esthetisch oog hebben. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 4 mensen van adel op de hele lijst van de debutant. Gaat goed, hè? Nee, het is het einde van het avondland. Einde van het avondland. Maar niemand is hier van jullie van adel, hè? Nee. Oh, toch wel? Ik ben Jonker. Oh, hoe is je familie nou? Rijkvorst van Kessel. Maar wisten jullie nou dat hij van adel was? Nee. Ja. Nou. En verandert het nu je perspectief? Nu je dat weet? Nee. Het is toch ook niet bijzonder? Nee, is niet bijzonder? Het is gewoon aangeboren, punt. Ja, hij heeft een titel. Hebben ze je nooit opgevoed met een soort, wat de Fransen zo mooi noemen, noblesse oblige? Dus het feit dat je je verdienstelijk moet maken voor de samenleving. Dat soort... Ik ben gewoon normaal opgevoed. Helemaal niet. Alsof je anders bent. Dat kan iedereen. Het is echt niet bijzonder. Nee, dat is niet. Nee. Tegenwoordig heeft geen... Tegenwoordig is er bijna niks meer. Wat zei je? De adel is bijna niks meer. Nee. Het heeft, ja, het haalt elkaar een beetje in de stad. Maar weer. Kijk, mensen weten. Van de nieuwe lichting ontvangen we berichten dat het allemaal niet zo bijzonder is. Het is maar afkomst. We zijn ook gewoon normaal. Allemaal gewoon opgevoed. Voor de snop een schrikbarende constatering. Nou ja, als dat waar is, hè, wat ik net heb gehoord van die jongen, Ja. dan is de Nederlandse adel inderdaad op weg naar de uitgang. Ja. Ja, afgelopen. Maar het is een draaideur. Ze komen weer terug. Er is iets gebeurd. Er heeft iets plaatsgevonden. De democratie heeft inderdaad doorgang gevonden. De democratie wil dat ook gewone kinderen kunnen meegenieten van de adellijke tradities. Dat ze er hun eigen charme aan kunnen geven. Het is misschien wel de erfenis van de jaren 60 en 70, toen de adel vond dat ze in een kwaad daglicht stond. Wie toen opgroeide verzweeg vaak dat hij jonkheer was, of barones. Doe maar gewoon, dan doe je al gek genoeg, zeiden de edellieden, gedwongen of niet. Het vooruitgangsdenken uit die tijd heeft er mede toe geleid dat er een wet kwam, in 1994, waarin staat dat buitenechtelijke kinderen, geboren na 1994, hun vaders titel mogen dragen. Vroeger werd zo'n bastaardkind vaak weggeborgen. Onder het gewone volk, met een zak geld. In een studentenflat in Amsterdam kan je zowaar nog een adellijke bastaard vinden.
Hallo? Kom maar binnen. Hey. Hallo. Dag, Elise. Hi, ja, Elise. De Savanine Lohman. Ja, zeker. Michael Schaap. Hi. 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 Jij moet Aletta zijn. Ja, ik ben Aletta. Ja, naar de keuken. Ik was eigenlijk net een beetje bezig met afwassen. Zoals je ziet staat er nog best wel wat. Maar hoe werkt het hier trouwens in zo'n studentenhuis? Dan moet er af en toe iemand een keer opruimen of Ja. zo? Ja, ik heb de afwasmiddel gevonden. Dank u. Zal ik voor jou gaan afwassen? Ja, dat zou echt heel fijn zijn. En eigenlijk, hebben jullie toevallig een afdrogerdoek ook? Ze zijn wel vies, maar... Deze is nog best wel goed te doen, Oh, heel toch? goed, heel goed. Maar even kijken. Freule de Savanine Lohman, mag ik zeggen, toch? Ja, dat is juist. Ja. En mag ik dat bij jou ook zeggen? Nee, bij mij niet. Dat is niet van toepassing. Maar jullie zijn zusjes, toch? Ja, het is een beetje een raar verhaal. Want mijn ouders die zijn niet getrouwd. En toen ik was geboren was de wet nog zo dat je echt... dat de man die kan het overerven en dan moet je wel getrouwd zijn. Dus, en mijn ouders die zijn nooit getrouwd geweest. Dus ik mocht de titel niet erven. Maar mijn zusje is geboren na een wetsverandering. Zij is bijna 3 jaar jonger dan ik. En toen mocht het dus blijkbaar wel. Mijn ouders hebben wel een samenlevingscontract. En toen is de hele wet veranderd. Dus op haar ID staat wel jonkvrouw, maar bij mij niet. Jij bent geboren in welk jaar? 1992. 1992. En jij bent geboren in welk jaar? 1995. 1995. En in 1994 werd er een wet aangenomen die het dus mogelijk maakte dat kinderen geboren uit van ongetrouwde zei je daar bastaard? Dat zei iemand een keertje over mij. Ja, technisch gezien is het wel zo. Is dat niet heel erg lullig? Ja, dat vond ik ook. Ik vond het heel stom. wel. Stiekem wil ik nog steeds dat mijn ouders gaan trouwen. Alleen dat gaat niet gebeuren, want mijn moeder die is nogal feministisch. Ja? Mijn vader is ook, ja, het is echt verschrikkelijk. Het gaat heel Mijn ver. vader die is nog naar het gemeentehuis gegaan en heeft echt nog best wel een tijdje geprobeerd om mij wel die titel te geven. Omdat het toch, ja, weet je, het is toch wel speciaal. Het blijft leuk, maar dat is helaas niet gelukt. Oh, dus ja, helaas heb ik die titel niet. Het is echt, ja, ik vind het wel een beetje lullig. Wat vind jij ervan? Voor mij betekent de titel niet heel veel, maar iets meer voor haar. Dus ik wil hem wel aan haar geven als ze wil. Maar dat kan dus niet. Het kan helaas niet. Een manier, misschien wel de belangrijkste, waarmee gemeenschappen onderscheid maken tussen elkaar, is door het taalgebruik. Kijk, er is een boekje. Het dialect van de adel. Er staan allemaal lijstjes bij dingen die wel en niet mogen. Zeg je ijskast of koelkast? Koelkast. Fout. Oh, shit. Ja. Broek of pantalon? Nee, broek. Zweten of transpireren? Zweten? Fout. Het is wel weer transpireren dan. Een douche nemen of douchen? Een douche nemen. Fout. Douchen. Nee, je moet begrijpen, ik ben gaan studeren in 1972 en toen hadden we linkse tijden, laten we maar zo zeggen, provo-tijden. En er kwamen studiebeurzen, dus de collegezalen vulden zich ook met dames en heren, jonge dames en heren, die uit milieus kwamen waar nog nooit was gestudeerd. Dus we waren wel zo flauw dat we dan toch wel veel plezier hadden als we iemand op betrapte die zegt aangenaam bij het voorstellen. Hè. Moet je je voorstellen dat iemand is 21 en die zegt aangenaam bij het voorstellen. Nou, daar hadden we een pret over. En je kunt hele verjaardagen meemaken. Dat iedereen zijn naam noemt. Voornaam, achternaam, aangenaam. Nou. Radio Kootwijk. Vanwaar ooit de radiostralen het land en de wereld in werden gezonden. Geen betere plek voor een snop en een sociolinguïst om te luisteren naar een radiogesprek uit een ver verleden. Ik vind het nog altijd toch wel een vreselijk leuk instituut. Al heeft het dan staatkundig geen enkele functie meer. Het enige wat je nu nog kunt zeggen is van ja, de adel die heeft dan toch wel, als regel doen ze dat ook, de verplichting zich te gedragen volgens het principe noblesse oblige, adel verplicht.
Eén onderwerp springt er een beetje uit. En dat is een groot discussiepunt van de adel. En dat is dit noblesse oblige. Wat houdt dat in? Wat betekent dat? En daar speelt hij ook weer op in. Wat betekent dat? Wat betekent dat? Dat is een oude uitspraak. Adel verplicht. Maar niemand weet eigenlijk precies waartoe. Philipp von Samson-Himmelstierna, van Duitse adellijke afkomst, vergelijkt het taalgebruik van de adel in allerlei landen. En hij ziet vergelijkbare patronen. Ja, je zegt bijvoorbeeld in het Duits zeg je klo. Dat is echt precies dezelfde betekenis als splee. Iets wat hij bij alle Europese adel tegenkomt, is de neiging om de eigen afkomst te bagatelliseren. Het lijkt zelfs op een soort afspraak. Ik vind het nog altijd toch wel een vreselijk leuk instituut. Al heeft het dan staatkundig geen enkele functie meer. Maar wat me vooral opvalt is dat hij is gevraagd om over de adel te praten. En wat is het eerste wat hij doet? Hij zegt dat het een instituut is dat geen functie meer heeft. En dat is ook zo'n beetje zo common sense bij de adel. Als hij daarop wordt aangesproken, je bent van adel, dan wordt er meteen gezegd, misschien van adellijke afkomst, of jawel, ik ben wel van adel. Maar dat heeft helemaal geen betekenis. En dat is heel belangrijk om zo snel mogelijk duidelijk te maken tegenover anderen die niet van adel zijn. Een adellijk mens mag zich verheven voelen boven de burgerij. En je hebt ook adellijke mensen die zeggen, God, ik doe maar zo gewoon mogelijk. Hè. Doe maar zo gewoon mogelijk. Ik ga op in het straatbeeld, in de massa. Wat is het verschil tussen de adel en de gewone man? Heel weinig in principe. Dus dat betekent ook voor ons dat we veel meer geïntegreerd zijn dan onze ouders of voorouders waren. We zijn allemaal burgers. We zijn natuurlijk erg egalitair. En we hebben dus ook de adel die daarbij past. Ik heb daar wel een voorbeeld bij. Mijn zoontje, samen met een vriendje, waren ze zeepkisten aan het maken. En dat vriendje dat vertelde op een gegeven moment, voor de zeepkistwedstrijd, die zei, mijn vader is miljonair. En toen zei mijn zoon, mijn vader is van adel. En toen was het 5 minuten stil. En dat is voor me eigenlijk een reden van dat verschil wil je niet. Wij willen niet dat soort situaties ontstaan. Het is ongemakkelijk wanneer er een stilte valt als naar buiten komt dat men van adel is. Stel je voor dat anderen zouden denken dat we ons beter zouden voelen. Vandaar dat er ook snel gezegd wordt, nee, het heeft allemaal geen functie meer hoor. In Zuid-Limburg staat het kasteel Amstenrade, woonoord van de gravin Leila de Marchand et d'Assembourg. Zoals de adel het graag ziet, had zij een internationale carrière als diplomaat. En zoals de snop het graag ziet, verruilde ze die carrière met de rol van kasteeldame in het familieslot. Het was de wens van haar vader. Niet de eis, maar zijn wens. Omdat ze nauwelijks inkomsten heeft, vervult ze nu naast de rol van gravin noodgedwongen ook die van het voltallige personeel. En is ze de reisgids in haar eigen geschiedenis. De oude huizen van de adel laten nog zien wat in het karakter en het gedrag van de huidige edellieden zelf verdwenen lijkt. Of misschien verborgen is. Grandeur, trots, grootsheid, wilderigheid. Zie hier de verf bladderen. Ja, dat is een realiteit van een kasteel. U moet zich geen zorgen maken, u bent hier wel veilig. Ik maak me geen zorgen. Het hoofd en de voeten moeten droog zijn. Dat zijn de grootste challenges. Als dat goed is, dan heb je de volgende, andere kleine probleempjes, zoals waterleidingen. En het grootste probleem voor mij is de normen. Niks is zoals je bij de Gamma kan kopen. Het is altijd te dun, te dik, te breed, te lang. En daar moet je dus altijd iets nieuws voor verzinnen, een oplossing. Ja. Sorry, ik ga jou in de wieg zetten. Jij bent te veel bewegen, kleinste. Het eerste probleem is altijd het dak. Het tweede probleem is de kelder. En dan is de verf misschien een beetje
Het ondergeschoven kindje. Ja, het is een kwestie van prioriteiten. Je hebt urgent en belangrijk. Je hebt belangrijk en niet urgent. En soms gaan die lijsten door elkaar. En dan kom je nog met, hoe kan ik dat oplossen? Ja. Weet je, dus heel vaak wordt het gewoon aan de kant geschoven. En we wachten voor een nog dramatischer wending om iets aan te pakken. Ik laat je de Chinese kamer zien. De Chinese kamer? Ja, dat was helemaal in, hè, voor een kasteel. Die is wel heel mooi. Ja. Heel bijzonder. Dit is houtsnijwerk? Nee, dit is stuk. Ja. Dat is stuk? Ja, het is een soort hemelbed gemaakt van bananenbladeren en stuk. Nu begin ik wel te begrijpen waarom u hier wilde wonen uiteindelijk. Ja. Hoewel de vraag eigenlijk zou moeten zijn, wat deed u besluiten om hier te gaan wonen? Dat was ten eerste heeft mijn vader dus erover gesproken. Zou je daarover na willen denken om hier te komen wonen, kijken hoe het werkt. En toen heb ik flink daarover nagedacht. Maar het is mijn familiehuis en dat wil je graag, meemaken en doorgeven. Maar er zijn genoeg families die het in beheer geven aan iemand of het verkopen. Dat is waar, maar dat hangt misschien van de antwoord van hun kinderen. Zal ik mijn zoon eventjes doorgeven? Dankjewel. Wist u nou u wist niet echt helemaal waar u aan begon, toch? Nee, het is misschien beter op die manier te beginnen. Als ik zeg maar financiële studies had gedaan, dan had ik misschien meer getwijfeld. Maar zoiets moet je beginnen en dan kijken hoe je het oplost. Ik heb dagen dat ik denk van, dit kan niet waar zijn, ik heb het echt gehad. En dat is meestal als er heel veel op me afkomt. En dat ik dan ook nog een huishoudelijke taak moet doen en de beddengoed past niet bij het matras. En dan, dat is net dat druppeltje dat me helemaal laat ontploffen. En dan denk ik van, ik ga weg, ik ga naar, ik weet niet waar. U doet zelf ook het huishoudelijk werk? Ja. Sport. Dus u moet 150 hectare beheren, plus een park van 7 hectare. U moet een huis beschermen tegen boktor, lekker de waterleiding en natte kelders. En dan moet u ook nog de bedden opmaken, de ramen lappen, de afwas doen. De ramen laat ik een beetje ongelapt. Leila de Marchand et d'Assembourg. Huisvrouw. Ondernemer. Gravin. Het voelt hier als een andere wereld. Het ruikt en het kraakt als een andere wereld. Ik mag de plek weliswaar bijzonder vinden, maar de mensen willen gewoon worden gevonden. Liever gewoon. Ook al vindt de snop ze zo mooi landelijk chic. Met hun mooie borden. Ja. Dus het is niet heel bijzonder. En maar dan los van die titel. Ja? En mogelijk het bezit. Waarin onderscheidt de adel zich dan nog meer van de gewone sterveling? Ja, niet. Niet? Dat is het. Waarom vertellen ze toch dat er zo weinig verschil is? Misschien omdat het gewoon waar is. Jammer voor de snop die ze zo graag op een voetstuk zet. Maar er wordt ook gezegd dat je het hoort te zeggen dat er weinig verschil is. De adel wil niet pronken met wie ze zijn. Zou het een strategie zijn, een onbewuste strategie, dat men zich onbewust heel bescheiden opstelt om daarmee een hek te vormen? Een hek om de kroonjuwelen veilig te stellen, namelijk de titel, de geschiedenis, de rituelen. Dames en heren, tradities is het cement van onze samenleving. Zonder tradities is onze samenleving arm. Zonder er enige ruchtbaarheid aan te geven, komen de leden van de Johanniter Orde bijeen voor hun jaarlijkse ridderdag. Zou het niet aardig zijn om onzichtbaar te zijn? Een soort onzichtbaarheidsmantel om te doen en dan vlak naast ze te staan. En dan te kunnen kijken en over ze te kunnen praten. Het liefst met een professor. En dan nog het allerliefst met professor Ime Kuiper. Omdat hij ook de adellijke homo sapiens bestudeert. Dan voelen de mensen zich ook niet meteen zo bekeken.
heeft een beetje een gekke pet op, die man. Zie je? Ja. Of is dat ook typisch? Nou, een klein beetje excentriek. Binnen het excentrieke zijn is ook aardig. Als je begrijpt wat ik bedoel. Dit zijn de Johanniters. En dat is een belangrijke orde in Nederland. Je hebt 3 grote ordes in Nederland eigenlijk van de adel. Je hebt de Johanniters, je hebt de Maltesers, je hebt de Duitse orde. En de Johanniters zijn de grootste. Maar orde, heb je het dan over een ridderorde? Ja, een ridderorde. De Johanniterorde is ontstaan in de middeleeuwen, in de kruistochtentijd. Dus dan 900 jaar geleden. Alleen, die Johanniterorde is alleen exclusief voor mensen van adel. En die moeten ook nog protestant zijn. Dus het vertegenwoordigt een bepaald deel van de Nederlandse adel. Ik meen dat er ongeveer 600 Johanniters zijn. Zowel mannen als vrouwen tegenwoordig. En er zijn ongeveer 10.000 mensen van adel in Nederland. Dus ja, ik denk dus dat je hier te maken hebt toch met een beetje het hart van de Nederlandse adel. Het is een exclusieve club. Als u naar deze mensen kijkt, zijn dingen anders dan bij gewone stervelingen? Als je echt met een echt kijkt, dus zo, met een antropologisch oog, ja, en je zou echt hier observatieaantekeningen gaan doen met mijn studenten, dan zou ik zeggen, ja, de begroeting is toch iets wat formeler dan bij de gemiddelde Nederlander. Ja? Dus die echte amicaliteit en zo, van, ja, die is er niet. Hè? Maar wel lichamelijk contact. Ik zag vrouwen elkaar kussen zelfs 3 keer. En dat is... Ik zou zeggen, dat is strookt dat wel met de adelsetiketten. Want als adel kus je maar 1 keer of zo? Ja, 2 keer denk ik. 2 keer? 2 keer, ja. Ik heb ook, als je een handkus geeft, mag ik even? Dan heb ik weet niet of het waar is. Is het nou zo dat je dan niet met je lippen... Nee, dat mag niet, hè? Je mag niet op, hè? Nee, niet doen. Dus, niet doen. Nee. Mijn grootmoeder zei altijd, je moet je eigen duim kussen. Ja, precies. Niet doen. Nee. Etiketten kan veranderen. Niet waar? Ik zag nu, er werd een handkus gegeven en hij kwam niet eens in de buurt van de hand. Hij kwam niet eens in de buurt van de hand. Het was echt even... Perfect. Perfect. Daarom heb je juist dit soort ridderdagen nodig om toch die exclusiviteit, het bijzondere van die groepscultuur te benadrukken. Als je dat niet doet, ja, als je dit soort dingen eruit haalt, dus je hebt geen ordes meer, je hebt geen ridderdagen meer, ja, dan is het verschil nauwelijks meer te zien. Dus dat is eigenlijk de crux. Hun eigen zelfbeeld, hun eigen verhaal over de 20e eeuw is... dat is een tijd geweest en zo. Dat konden we ons niet laten zien. Jaren 60 en 70, democratisering, nivellering. Moeilijke tijd voor de adel. Maar nu is er weer een soort algeheel gevoelen. En dat zegt men ook elkaar heel vaak na. Ja, het kan weer. We zijn er weer. Je ziet wel dat hier geen dromme mensen buiten de hekken staan toe te kijken naar saus. Dus het is niet echt bekend gemaakt. Wit? Oh, dat is... Deze. Deze, Duitse. En even Duitse orde. Dat heb je alle 3 bij elkaar. De Johanniter, Maltesers, de katholieke orde en de Duitse orde. Men vindt het aardig om dit te doen, 1 keer per jaar. De ridderlijke orde. Bijna 1000 jaar geleden beschermden ze de pelgrims naar Jeruzalem. Maar hoe moet je ridder zijn als je geen pelgrims meer hoeft te beschermen? Het antwoord is helder. Een ware ridder is namelijk nobel en doet nobele daden. Vertaald naar deze tijd, het goede doel. En daarom is de Johanniterorde misschien wel de meest kleurrijke goede doelenvereniging van het land. Zie hier nu het voornaamste wapen waarmee de adel zich kan verdedigen tegen beschuldigingen van hoogmoed en middeleeuwse normen. De goede werken. Dames en heren, Johanniterleden en vrijwilligers. Voor ons werk voor de medemensen in nood zijn die bij uitstek relevant. Laten wij met dit werk doorgaan. Door de handen uit de mouwen te steken, concreet. Of je bestuurlijk in te zetten. Of individueel iets te doen. Zoals Jacob Six met
En zo kan het goede doel de pracht en praal van de tradities rechtvaardigen. Zo van, laat ons onze luister. We doen er iets goeds voor terug. Het verheugt ons zeer als kapittel dat wij dit jaar wederom een aantal Johannitische dames en ridders als rechtsridder, rechtsdame kunnen installeren. De ridder van nu beschermt nog steeds de hulpbehoevenden. Een aantal jaren vrijwilligerswerk in de zorg en je wordt beloond met oude symboliek. Met deze 3 slagen sla ik u tot Johanniter dame. De ridders van nu die werken als dokter op de wallen. Of ze scheppen soep in de gevangenis. Of ze spelen bordspellen met probleemjongeren. Met deze 3 slagen sla ik u tot Johanniter ridder. Maar de goede werken verzekeren ook iets anders. De goede naam. De naam moet hoog gehouden worden. Wat adel ook betekent voor de groepsleden, in ieder geval mag het geen slechte naam krijgen. Dat zou niet getuigen van solidariteit. Niet met de familie en niet met de soortgenoten. Dus moet men van onbesproken gedrag zijn. Bescheiden, discreet en gereserveerd. Men mag hen niet van verbeelding kunnen betichten. Maar het is wel natuurlijk heel charmant dat één zusje het niet officieel is, maar misschien het wel zou willen zijn. En één zusje is het wel, maar vindt het helemaal niet zo belangrijk. Hoe denken jullie dat? Kennen jullie andere adel? Nee. Hebben jullie ideeën zelf bij de adel? Wat voor mensen dat zijn? Ja, ik ken iemand. Die is ook niet echt het prototype adel, zeg maar. Dat is mijn tante en die is helemaal niet zo. Dus ik dacht eerlijk gezegd dat iedereen een beetje zo was. Ja, en dan hoor je opeens dat er echt dat er zoveel waarde aan wordt gehecht. Dat ik totaal niet verwacht, zeg maar. Ik dacht dat iedereen die het was meer als iets grappigs zag op een paspoort. En dat ze er echt mee actief mee deden. Heb je ooit over gevoeld, wist je dat er een vereniging bestond voor jonge adel? Nee, wil ik ook liever niet bij horen. Waarom niet? Ik heb een bepaald beeld van adel dat ze zich beter banen dan andere mensen vanwege hun geboorte. En dat vind ik belachelijk. Je moet niet beter dan iemand anders zijn, alleen maar omdat je een andere achternaam hebt. Dat is een middeleeuws principe en daar houden we ons nu niet meer aan. Voelt men zich nou verheven boven de gewone burgerij? Nee, niet in de directe zin van het woord, denk ik. Dat is subtiel ligt dat volgens mij. Hè? Exclusiviteit, distinctie, hè? Is een heel subtiel thema eigenlijk. Men is zich er wel van bewust dat men een exclusieve groep is. Beter anders. Men heeft een ander, dieper verleden en zo. En daar is men op een of andere manier daar trots op. Men identificeert zich ermee. Waarbij natuurlijk het meest interessante vind ik, hoe open is die groepscultuur. Ja? In adellijk Nederland, er is echt maar één grote tweedeling in adellijk Nederland. Ik noem dat de tweedeling tussen de openbaren, ja, en zij die alles achter coulissen willen houden. Dat is de meest fundamentele tweedeling. De snop wil graag weten hoe het eraan toe gaat daar achter die coulissen. Wanneer ze zich terugtrekken en onder elkaar zijn. De snop fantaseert hoe verheven ze dan zijn. Hij hoopt stiekem dat er dan wat excentriekelingen tussen zitten. Dat ze chic decadent zijn. En opgewekt hooghartig. Geen kruideniersmentaliteit. Nee, juist eerzuchtige, dappere schelmen. Nonchalante levenskunstenaars. Sprankelend onbezonnen. Heerlijk flamboyant. Maar als dat ijdele hoop is, dan is er gelukkig altijd nog de snop zelf. De snops, die hoeven hun naam niet hoog te houden. Die mogen zich tot ieders plezier nog en plein publiek afzetten tegen de burgerij. Wanneer de burgerij weer eens iets onwelgevoeglijks zegt. Ja, eet smakelijk, dat is echt, dat zeggen burgers onder elkaar. Kleine burgers. Het is beledigend voor de gastheer die kookt, voor de gastvrouw. Het heeft ook iets van een bevel. De snop bedankt de adel. Zonder hen geen snop. Dat ik toch vroom mag blijven, uw dienaar allerstond. Thank you for watching this video. I hope you liked it. If so, you can watch the next episode here, or check another recommended series on our channel. And don't forget to subscribe to get updates on new series.